Onderhandelingen lopen. We zijn in gesprek nu met de NPB. Dat heb ik ook een paar keer aangegeven. Het was de 23 van maart dat er de definitieve resultaten na de hertelling publiek zijn gemaakt. Dat betekent dat dat ongeveer vandaag precies 2 weken en een dag verder is. 2 weken en een dag is niet een onredelijke tijd om in gesprek te zijn. We zijn in gesprek met de NPB over inhoudelijke vraagstukken waar wij een overeenstemming moeten komen of overeenstemming moeten geraken om voor een regering te vormen voor 4 jaar. Dat is niet iets dat je over glad ijs gaat doen. Daar neem je je tijd voor. Op dit moment moet ik aangeven dat onze partij, de Democratische Partij, 3 fundamentele vraagstukken op tafel heeft gezet. Eentje is, we willen een duurzaam, integer bestuur voor 4 jaar. We willen een stabiliteit in de overheid bewerkstelligen. Daarnaast vinden wij dat er fundamentele, cruciale punten die een snel oplossing voor moeten worden gezocht en gevonden. En dat is vooral te maken met onze koopkracht en onze sociale welzijnvraagstukken die daar snel verholpen moeten worden. En daarnaast hebben we natuurlijk ook het dilemma van het democratisch deficit, waarbij de bevolking al hier te weinig invloed heeft over de fundamentele vraagstukken die ons aangaat. En daar willen wij ook concrete afspraken voor maken. Wat wij nu aan het doen zijn, we zijn geen regeerplan of een regeerbestuursplan aan het maken. We zijn puur een regeerakkoord, een hoofdlijnenakkoord aan het trachten te bewerkstelligen. Daarna zullen we de uitwerking van de specifieke punten nog gaan doen. Dat komt ter zijner tijd. Dus we hopen dat wij deze week, anders volgende week, een overeenstemming kunnen bereiken. Of dan wel of dan niet. Daarnaast moet ik ook zeggen dat wij een mediastilte hebben afgesproken in de organisatie, in de onderhandelingen. Waarom? Simpelweg, vooral in het begin van de onderhandelingen, er druk werd uitgeoefend via de media op partijen die aan het onderhandelen waren. En dat vinden wij niet ethisch. In de zin dat wij moeten de ruimte laten voor de partijen om zonder ruggespraak tot een gedachtenwisseling en tot een consensus trachten te komen. En wij willen daaraan meedoen. Dus daarom zal ik ook niet al te veel over de inhoudelijke vraagstukken aan tafel gaan zeggen. Wat ik kan zeggen is wat de DPV aan de tafel heeft gebracht, fundamenteel, is duurzaam bestuur, integer duurzaam bestuur. Het moet een regering zijn voor 4 jaar. Daarnaast is ook een van de punten wat wij essentieel vinden, is de snelle hulp voor vooral de sociaal vraagstukken en de sociale welzijn van onze samenleving die heel snel hulp nodig heeft. En daarnaast is het democratisch deficit om extra impuls te geven of meer ruimte te bieden voor invloed van de lokale bevolking in de vraagstukken die hun aangaan. Wat ik wil zeggen, als ik het benoem ook van sociaal welzijn, bedoelen we daar ook natuurlijk mee als onderdeel daarvan is de economische ontwikkeling om dat welzijn te bewerkstelligen. Hoe zit het met het referendum? Het referendum is onderdeel van het democratisch deficit. Dus wij zijn van mening dat het democratisch deficit een fundamentele vraagstuk is die teniet doet aan onze invloed op onze eigen toekomst. Daardoor is de referendum een middel om die democratische deficit te bewerkstelligen. Dus de referendum staat op tafel. De referendum wordt besproken. Is eigenlijk op dit moment ook het thema die aan het gesprek is waarover wordt besproken om te trachten een consensus te geraken.